Onder de Finnen in Finwouden wordt al zo'n 30 jaar met karbitsketten. De verste ploeg van 15 man is hier druk dwaande met het onklaaien van de feesttenten voor I&D. En vanzelfs wordt er ook even proefsketten met het eigen karbitkanon. Piratenkapitein Bert is toch zijn maat aangewezen als bok. Je bent er nooit geen ongelukken gebeurd. Je komen steeds meer bussen en steeds meer mensen te kanalen. En dat maakt natuurlijk maar het wel netjes verrennen. We willen hier geen gewonnen. Dat mag we hier net hebben. De gemeente Dantemadiel is wie is met het fenomeen bok dat kwartlien oerwaard is uit Greensland en Drenthe. Burgemeester Heldoorn zal morgen zo'n 100 bokpetten nu dealen aan veilige knallers. Maar wanneer ben je nou correct een bok? Eerdappen op, zwaar varen, een goede melkbus, zwaar varen dat in het shitveld geen mensen binnen, dat het goed afzet is. Zwaar voor EHBO, dat je dat er goed van moet hebben. Dus dat zijn 5 punten en dan moet het eigenlijk nog voldoen. Het karbitsjitten had voor de gemeente Dantemadiel grote voordelen. Doordat de jongeren en oudere jeugd hoe die zo druk onder het shitten is, wordt er in de nacht zo goed als niet vernield. En op nij is die er weer hele oren voor die verdage.